kijken. De jury is druk aan het schrijven, zie ik, maar ik wil jullie toch vragen op te staan en hard gaan discussiëren over wie nou de winnaar gaat worden en wie nou het koor der belofte gaat worden. Het podiummannetje staat hier rechts bij de deur en jullie mogen met z'n drietjes met het podiummannetje meelopen naar achteren. Dan hebben jullie eventjes de tijd om te overleggen. Heel veel succes, want het zal moeilijk worden. Is het zo hard nodig? Ja, je ziet wel hoe lang wij weggebleven zijn. Dat is niet gemakkelijk. Het was niet gemakkelijk. En wat was er zo moeilijk dan? Nou, wij vonden dat ze allemaal met heel veel inzet en heel veel plezier hebben gezongen. Er waren natuurlijk wat kleine verschilletjes, maar die waren ook weer niet zo groot, dus we hebben er lang over moeten nadenken voordat we tot een uiteindelijke beslissing konden komen. Maar vooral heeft ons getroffen het plezier waarmee gezongen werd, wat we toen straks ook al zeiden dat we dat heel belangrijk zouden vinden. En dat is ook echt wel gebeurd. Ook een complimentje aan mijn medejuryleden voor de ernst waarmee dit allemaal beoordeeld is geworden. Ja, dat vind je op zich al een applaus waard. We willen het eigenlijk weten, maar alleen, hoe bouwen we dat op? Ja, zullen we beginnen met het beloftekoor, want dat hebben jullie waarschijnlijk ook uitgekozen. Dus als we beginnen met het beloftekoor en het koor wat dat is geworden, dan mag je opspringen en naar voren rennen via rennen loopmaat. En dan via deze trap zo achter de teugel langs mogen jullie hier op het podium even de beker in ontvangst nemen. Afgesproken? Dan vraag ik dat even aan Aukje, want die weet precies hoe het is om hier te staan, hè? Om in zo'n koor mee te zingen. Aukje, wie is het beloftekoor eigenwijs 2011 geworden? Nou, het beloftekoor is Mizok. Proficiat hoor. En hoe vind je dat jullie de belofteprijs hebben gewonnen? Leuk. Heel erg leuk hè? Ik zie het, jullie staan allemaal te stralen te maken. Applausje voor Mizok. Voor Mizok is het niet alleen de belofteprijs, maar de jury heeft ook een soort van verslag geschreven voor elk koor. En dat geef ik aan de dirigent mee. Dus alstublieft, dat is van de jury het verslag. De beterpunten. Goed, nou hartstikke goed gedaan hoor, zeggen proficiat. Kunnen jullie weer die kant aflopen? Gaan we door met het koor wat uiteindelijk de winnaar is voor de wisselbeker. Als we nou een drumstel hadden, zou ik zeggen. Kunnen we dat zoutjes op zo meteen als ik zeg en de winnaar is en dan gaan dat zo meteen zeggen. Dan gaan we al eventjes naar de Oké, en stop. Oké, gaan we zo meteen even roffelen. Want de juryvoorzitter die gaat zo meteen de prijs uitreiken en de Ron die heeft de eer om te zeggen wie is nou de winnaar van vandaag en krijgt de wisselbeker voor eigenwijs 2011. En de winnaar is Shabazz. Gefeliciteerd, goed zeg. En daar is de dirigent. Kom maar even naar voren en dan mag je samen met de juryvoorzitter hier voor het koor komen staan, mag je de prijs in ontvangst nemen. Hiervoor is plek.
Dan wil ik zo meteen ook nog een applausje voor. De Moonfoto zangertjes en de Singing Kids. Een applausje voor alle kinderen van en alle begeleiders en alle dirigenten van Privaatje IJzer. Een heel groot applaus voor de jonge singers uit Landgraaf. en dan ook nog een applaus voor Dievelos. Dievelos. Ik vind eigenlijk dat we allemaal het zo goed hebben gedaan vandaag. Dat vanuit het festival hebben jullie allemaal nog een soort van cadeauprijs is uitgereikt. En die kun je eigenlijk bij de uitgang, zoals je naar buiten loopt, krijgt ieders van jullie krijgt nog een cadeautje. Dus niet alleen de jongens en vandaag, maar ook iets van uit de uitgang. Ik zeg nog als laatste een heel groot applaus voor jullie zelf. Applaus voor jezelf en heel erg bedankt.